Hij gaat frisky met wodka drinken. Niet zoveel meer! Oké, jawel, meer. Center Prak, jongens. We zijn bij Center Prak. Samen. Ik gooi het laatste van mijn kant. Center Prak, jongens. Zeg allemaal even Center Prak. 3, 2, 1. Leg even uit waarom we hier Center Prak. Oh, we mogen nog niet in het huisje. Want we zijn er te vroeg. Dus we gaan nu een spel meenemen van thuis. Hoger dan 7. We gaan hopen op een 7. Hoger dan. Ah, 7! Kijk eens aan. Oh, nee, het was geen filmpje. Maar ik ben wel aan het winnen. Zeer nice! Ja, jongens, de hele tijd zitten jullie leuke gesprekken te doen en ik zet 1 seconde mijn camera aan en jullie zeggen niks meer. Ja, je maakt ons ongemakkelijk. Heb je het verhaal al verteld hoe we hier binnen zijn gekomen? Met een man. Wat? Hoezo? Kijk, we hebben nu net bij dit spel hebben we de rode poppetjes omgewisseld met de blauwe poppetjes. Dit is echt hilarisch. Oké, toppunt van de dag tot nu toe? Ja, dit. Top 3 worstjes? De ding die jij noemde. Top 3 pannenkoekenbeleg? Stroop. 1? Nee, stroop. Top 3? Dat is de top 3. Appelmoen. Oh ja, stroop op 3. Van mijn appelmoen. Dat is lekker. Nee. Oh, okay. Stroop. Ja? Poedersuiker. Ja? Chocopasta. Op 1? Ieuw, nee, wat ben jij voor monster? Ieuw. Wie is er zwanger? Kennen, terwijl wij hier zitten te wachten met de spullen. Nee, dat is niet. Ja. Ja. Hoe lang doen jullie erover? Ja. Ik bel maar jou. We spelen eerst dit spel af. Ja, ja. Nou, we hebben gewoon ruzie gemaakt met onze buren al. Oh. En jij? Ja. 7. Lekker. Stop. Dit is mijn volg. Auw. We kunnen de kamer binnen. Zeg allemaal wow. Wow. Ja, eerst dankjewel. Gemakkelijke stilte nog even. Nou. Het is nu echt heel spannend. Dit is een live report van Lucas en mij. Dit is echt heel eng. We durven. Pak hem, haal je. Pak jij die kleine, want ik laag die andere weg. Miauw! Hey, joh! Doe rustig, man. Doe rustig. Laat je dan wel weg. Ja. Dat staat mooi op de vlog. Je hebt hier nog klein. De titel. Thijs Romein aangevallen door geiten. Super ziek. Wat zou ik hier staan? Ik weet het niet. Nee, neem je tijd. Je moet ook wel dansen, hè? Yes! Wow. Dit was epic! Heel epic. Waar gaan al die dieren? Ja, we hebben ze opgegeten. We hadden iets nodig voor de barbecue. Allemaal gezegd, maar ze mogen niet barbecue. Ook onze newborn geitje. We mogen niet barbecue. Nee, we mogen op het balkon niet barbecue. Ze zijn echt weg. They're gone. Wat willen we vandaag nog doen? Ik wil zwemmen. Ik ga even kijken of we laten zwemmen. Maar voor 2 uurtjes gaan ze sowieso zwemmen. Waarom niet 2 uur zwemmen? Maar voor 2 uurtjes. Dat ja? Voor meer zwemmen. Oh ja. Prima. Nou, dan gaan we nu eten. Ja, dan gaan we nu een pannenkoek. Ja, maar we kunnen ook knakworsten en pannenkoeken eten. Wat is glas. Oké jongens, hebben jullie er wel eens over nagedacht wat je moet doen als je pannenkoeken wil bakken? Maar je hebt geen boter in huis of olie. Nou, we hadden dus een geniaal idee. In knakworsten zit altijd dat soort vet waarin je het warm maakt.
Dus ik bedacht, wat als je dat vet nou gebruikt als boter? En dat gaan we doen. Credits naar Maarten. Waarschijnlijk is hartstikke dom. Jij krijgt een soort. Ja, jou beter mij de credits kunnen laten houden, inderdaad. Dat zou ik altijd wel. We hebben onze eigen chills gemaakt. Wodka met limonade. Het is goor. Dat is hilarisch. Het ziet er oké uit. Het ziet er oké uit. Eerlijk? Ja. Het werkt wel. Dit is wel precies het avontuur waar ik op hoopte. Oké, misschien was het idee van de knakworst en saus niet heel goed. Maarten. Dus wij hebben boter gehaald, waarvoor we letterlijk 2 kilometer gelopen hebben. Nice. En ik weet niet wat Thijs en Maarten nu goed doen. Goed voor de stappen. Maar goed voor de stappen, absoluut. En we hebben nu boter ook voor morgen voor mijn gerecht. Want morgen ga ik koken. En dat wordt super smullen. Ja! Jongens, we zijn er. We hebben chickies nageld. We hebben de mamaloen nagemaakt. Kijk eens hoe lekker. We hebben een pannenkoek met snoepjes. Ik ben echt een kleuter, sorry. Ik wil alles drinken met wodka, maar geen frissie. Ga jij frissie met wodka drinken? Dit is geen goed idee. Oké, dit willen we zien. Vertel eens, Thijs, hoe doe je dat dan? Kijk, shaken. Ja. Je gaat het ook echt vloggen. Nee. Dit is voor mijn privécollectie op YouTube. Ja, dat is de grap. Oh, pas op. Sponsor. Hij gaat frisky met wodka drinken. Niet zoveel meer! Oké, jawel, meer. Nu, zodat het lekker is. Ja, ik dacht dat je half om half ging doen. Zo, het smaakt gewoon heel chemisch. Het smaakt niet verkeerd. Nee, maar niet zoveel. Goed met je borst. Oprecht. Niet papa, lekker, niet pannenkoeken. Vies. Oeh, iemand proeven? Het is corona, hè? Santé! Zo kapot zoet. Oh, hoe is dit zoet? Drink dan, harmen wegdrinken. Ja, sorry, ik vind dit niks. Nee, grapje. Het is wel lekker, maar ik drink dit meestal met iets. Ja, als je met iets drinkt, kan het wel. Met frisdrink. Ik ga dit niet met frisdrink drinken. Waarom heb jij haar niet geshot en ik wel? Ik heb hier met frisdrink, dat is nog beter. Wat? Lekker. Atte. Nou, het is niet slechter. Nee, je wou zeggen, het is niet beter. Ik vind dat het de martini wel beter maakt. Ja. Hierdoor is de martini te drinken. Je weet op wat voor moment van de avond je aankomt als je drankjes met alcohol gaat mengen met nog meer alcohol. Hè, Thijs? Ja, maar waarom is mijn bench niet met... Oh, de pannenkoek.